Zijn eeuwige baan, elke smaak.
die 2 maanden in de polyclinicpyramide gelegen. Van top tot teen in het gips. Hij zag er toen net zo uit als nu. Ik was erbij. Tussen zijn hersens eruit vallen. Door zijn neus met een haar. Dat was zo'n vredig moment. Ik ga hem zo missen. Maar 1 uit velen, gewoon maar iemand uit de rij. Gaf jou mijn hart cadeau en kijk nu wat ik overhaal. En kijk nu wat ik overhaal. Een hopeloos verlangen naar jou. Maar nu lijkt alles voorbij, want je duwde mij opzij. Dus wat moet ik nou? Hopeloos verlang ik naar jou. Van syllogisme. De mens is sterfelijk. Hij was een mens, dus hij was sterfelijk. Aristoteles. Ja. Ach, het leven is enkel een wereldvlucht om aan het goede of het goddelijke gelijkvormig te worden. Plato. Elk nadeel heeft zijn voordeel. Kruif. Ja. Ons levensdoel is eenvoudig. Eenvoud is ons levensdoel en brengt ons geluk. Socrates. Ja. Precies. Van Bison is zeker niet geschikt om met een mens te copuleren. Maar dat merk je pas wanneer hij je neemt. Wat? Volgens mij is het tijd voor een stukje Grieks leedvermaak. Ja.
Oké, het is 54 voor Christus en er is een grote watersnoodramp. Julius Caesar, jullie leiden, ja? Hij staat voor de kerk. Hij staat tot zijn knieën in het water. Gelukkig komt er een Romeins schip aanvaren. Caesar, snel, stap in de boot, dadelijk verdrink je nog. Caesar, ik vertrouw op Jupiter. Hij zal me komen redden. Het schip vaart weer verder. Nu staat Caesar tot aan zijn navel in het water. Maar er komt weer een Romeins schip aanvaren. Caesar, stap in die boot, dadelijk verdrink je nog. Caesar, ik vertrouw op Jupiter. Hij zal me komen redden. Het schip vaart weer verder. Nu staat Caesar tot aan zijn neus in het water. Maar er komt weer een schip aanvaren. Caesar, stap in de boot, dadelijk verdrink je nog. Caesar zegt, voor zover hij nog kan praten onder water, ik vertrouw op Jupiter. Hij zal me komen redden. Het schip vaart weer verder. Caesar verdrinkt. In de hemel vraagt hij boos aan Jupiter. Jupiter, waarom ben je mij niet komen redden? Waarop Jupiter zegt, nou, ik heb je toch 3 schepen gestuurd? Nou ja, 3 schepen! Caesar, ik ben Don Juan. Hier heb ik nog een leuke grap voor je. Het heeft een grote mond, is dichterbij dan je denkt en heeft nog maar heel kort te leven. Ik heb het over jou, oelewapper! Jij moet vechten tegen mijn beste gladiator. Niet vechten, Caesar. Er leiden toch meerdere wegen naar Rome? Ik bedoel, ik kan eieren bakken. Daar zijn je wapens. Succes. Caesar groet u, Ave. Ave, machtige Julius Caesar. Naast mij staat André Lonea Nivea, Aloe Vera Fructisia Yves Rochea, minnares van Octavianus. Ave, André Lonea Nivea. Whatever, whatever, bitch. En hier is mijn lieftallige achternichtje, Maria, full of Gracia. Goed, nu we eindelijk aan elkaar zijn voorgesteld, kan de slagpartij beginnen. In de linkerhoek! Voor zover een arena een hoek heeft. Met een gewicht van een schamele 65 kilo. Don Juan. En in de rechterhoek! Voor zover een arena een hoek heeft. De gladiator der gladiatoren. Met een gewicht van maar liefst 36 kilo. Een staande ovatie voor Lucia, Romeinse rijker. Laat het gevecht beginnen. Momentje, momentje, ben ik nog op tijd? Het is al begonnen. Jezus man, waar kom jij vandaan? Sorry. Ik had de verkeerde afslag genomen bij het kruispunt. Dus ik heb de lange leidersweg moeten nemen. Daarom ben ik iets aan de late kant. Late kant? Je bent eerder wat aan de vroege kant. Het is pas 56 voor Christus. Oh. Maar goed, ga maar zitten. Waar was ik? Oh ja, kom naar voren, zie de tegenstander en overwin! Woo!
dat ik daarvan leerde. Ik zeg mezelf zo vaak niet doen. Als jij met die oelewappen verder wilt, zul je uit het Romeinse Rijk worden verbannen. Als ik je ooit weer zie, zal dat de dood ten gevolge hebben. Ik voel me verraden omdat jij kiest voor zo'n hoogwaardigheidsbeklede spotter. Niemand verraadt Julius Caesar. De brutaliteit verdwijnt! Sta op en loop. Maak ons vrij. Blijf geen te gaan, maar aan mij loopt het. Maak ons vrij. Sta op met hoop, oh, dit gaat voorbij. Je komt niet uit de naam, maar naar mij een loop, maak ons vrij. Kom op. Zo fijn, vrijheid te zijn. Het voelt als een soort van natte golf die je hoofd in de fik zet om je wakker te maken. Letterlijk? Ja! Loop hem helemaal uit. Deze marathon. Blijf jij de vrienden gaan, maar naar mij een loop, het maakt ons vrij. Ooit voelt je huid de vrijheid zo. Jaag die maat na, maar naar mij loop, het maakt ons vrij. Sta op en loop. Voel je Caesar hijgen in nek. Sta op en loop. Oh, want die duivel zoekt je zwakke plek. Sta op en loop. Hé, noem het per se, of let weten we. Ga nu door het moe en zweten we. De vrijheid heen ons weten we. Sta op en loop. Thank you.
dat ik uw aanwezigheid eer en ook mijn aanwezigheid u mag bevallen. Daar mijn naam William is en ik graag enige sonetten met u wil delen, als u mij een luisterend oor wilt bieden, zal dat een hele hoop schelen. Laat ons nu samen enige pozen de dichtkunst minder kozen. Mijn oog en hart sloten weer in akkoord, zodat het een van het ander doet niet wacht. Als het minziek hart zichzelf in zuchten smoort, of het uitgehongerd oog naar blikkensmacht, vergast mijn oog zich op de beeldenis van dat gemaal banket. Dan zit mijn oog bij het hart aan de dis, is denkend deelgenoot aan het portret. Zo is het door mijn liefde die jou ziet, dat ik je zo ver weg steeds bij me hou. Want buiten mijn gedachten kun jij niet. En ik ben steeds bij hen. En zij bij jou. Of dromen zij. Dan wekt dat ik jou daar zie. In oog en hart. Veel vreugde. En harmonie. Thank you.
Maison, Blizzard pour le courrier, Pirouette, Aigu, Grave, Circonflex, Obstrop, Obstrop, Décolleté, Croissant, Avec Mousse, et le Gaga, et le Polonaise, et le Soutenu. Voulez-vous? Oh! Plier! Voulez-vous coucher avec moi? Un homme nu de haut tracé. Heel goed, dames, heel goed. Maar ik was natuurlijk veel beter. Dank jullie wel. Oké, laten we nog een keer. Gewoon. Dan kunnen wij wel. Oeh, wat we eigenlijk aan het begin moeten doen. Maar ik was zo enthousiast, hè, joh. Werden we wel eens, straat, hoor je het zingen op het plein van al die mensen die verdommen om nog langer slaaf te zijn. En het kloppen van hun hart klinkt als een trom die nooit verstomt, vol van verwachting van een wereld die morgen komt. Met de kruistocht mee, schouder aan schouder, zij aan zij, daar achter Napoleon Bonaparte. Jullie absoluut eerste en gezag hebben. Oui. Oui. Napoleon Bonaparte. Een man waar jullie tegenop mogen kijken. Een man. Groot, kom op. Oh. Klein te blijven. Napoleon. En vandaag heb ik mijn stoute zevenmanslessen aangetrokken. Want vandaag kroon ik Mose tot keizer! Joepie de poppie! Jammer genoeg zijn geen van mijn vrienden opkomen zagen. Jammer hebben ze man. Enfin, Napoleon, lekker rakkertje van me! Hierbij verklaar ik jou Mose tot keizer! Onverstaanbaar! Onverslaanbaar!
suis le champion! Mon ami! Thank you.
SOS. Save our souls betekent dat. The sun in the meadow is summery warm. The stag in the forest runs free. But gather together to grieve.
Deutschland is happy and gay. We're marching to a faster pace. Look out, here comes the master race. Springtime for Hitler and Germany. Rhineland, the fine land, once more. Springtime for Hitler and Germany. Watch out, Europe, we're going on tour. Springtime for Hitler and Germany. Winter for Poland and France. Springtime for Hitler and Germany. Springtime. Come on, Germans, go into your dump. Born in Düsseldorf, and that is why they call me Rolf. Don't be stupid, be a smarty, come and join the Nazi party! Ik had werk als behanger, niemand meer verlegen. Werd gebeld door Rijkstaak, een vurig kwam gelegen. Ons land zat in de put, getogen. Dus haar opzij, Frankrijk van mij. En Duitsland was weer blij. Maar het was niet altijd zo makkelijk. Het was 1932 en Hindenburg stoeide met heden. En ik stoeide met mijn look. En toen kreeg ik mijn grote doorbraak. Iemand zette de fik in de Rijkstaak. En je gaat het niet geloven. Ik werd kanselier. Kanselier? Kanselier! Voor glorie, politieke historie, je moet het nooit vergeten.
weten, showbiz is weten. Hij mezelf, kijk me gaan. Ik ben de Duitse idolmurmeltje bestaan. We gaan grenzen over, de nieuwe sensatie is hier. Ik voel me super geil, iedereen zie heil voor mij. Alleen voor einen Traum. Wir müssen die Apfelmutter billiger machen. Nimmst nichts beside Gun und gegen außer aus 99 Luftballone. Willst du gehen? Nein, Mann, ich will noch nicht gehen. Ich will noch ein bisschen tanzen. Ich bin wie du. Ah! Und ich bin auch ein Berliner. Na de piep. Nikita Khrushchev. Druk 1 om te spreken met de chefkok. Druk 2 om te spreken met iemand die veel verstand heeft van deurknoppen. Druk 3 als het antwoordapparaat op de zenuw werkt. Druk 4 om te spreken met de president. Oh Nikita, how are you doing, my Soviet friend? Is it cold in your little corner of the world? I have it warmer than you, da. Well, I doubt it. But why are you calling, kamrat? I have a question. Hit me. Are
are you planning to nuke my country? Well, yes I am. What? Oh no, comrade, I'm kidding. I'm not gonna nuke your country. Well, not yet. I have such a big arsenal of all kind of very destructive weapons. I don't want them rusting away. Are you threatening me? I have every single rocket I have pointed to your country. Nikita, I've gotta go. I've gotta think of a nice launching code for my nukes. You bastard. B-A-S-T-A-R-D. That's not bad. Well, bye. I can do anything better than you. No, you can't. Yes, I can. No, you can't. Yes, I can. No, you can't. Yes, I can. Yes, I can. Anything you can be, I can be greater. Sooner or later, I'm greater than you. No, you're not. Yes, I am. No, you're not. Yes, I am. No, you're not. Yes, I am. Yes, I am. I can shoot a partridge with a single cartridge. I can get a sparrow with a bow and arrow. I can live on bread and cheese. And only on that? Yes! So can a rat. Any note you can hold, I can hold longer. I can hold any note longer than you. No, you can. Yes, I can. No, you can. Yes, I can. No, you can. Yes, I can. Die van te horen.
Duitsland. Nee, dat antwoord is fout. Wat jammer nou, de tekst is in het Engels en komt uit het Amerikaanse volkslied. De beurt gaat weer naar Amerika. Is het antwoord goed, dan is het bye bye, zwaai zwaai voor de Sovjets. De vraag luidt, welk land had de eerste man in de ruimte en wie was dat? That's easy. Dat waren wij. Neil Armstrong. Dat antwoord is helaas fout. Het goede antwoord was de Sovjet-Unie en de astronaut heette Yuri Gagarin. Amerika blijft nu één goed antwoord verwijderd van de Nancy-knop. En we gaan alweer door naar die allerlaatste vraag. En die is voor de Sovjet-Unie, die ook één goed antwoord verwijderd zijn van die 260 miljoen dode mensen! De vraag luidt, hoe heet een patatje met mayonaise, uitjes en pindasaus? Dat is speciaal. Dat antwoord is fout. Het goede antwoord was patatje oorlog. Helaas, jullie gaan beide met lege handen naar huis. Helaas geen massamoord voor vanavond. Misschien volgende keer beter. Een applaus voor onze kandidaten. Ik draai mijn hand er niet voor om die knop in te drukken, kamerad. Dat je dat maar weet, hè? Wil jij soms een paar klappen met mijn omgekeerde hand, jij kapitalistische hond? Moet ik nou bang worden, hè? Wie wou je daar voorbij halen? Je hamer en je sikkel! Wat crush man? No, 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 bitch! No, no, I have no, a pain! No, yes, no. We can! Helga, Helga, ben je daar? Heb je mijn briefje nog ontvangen? Nee, een soldaat schoot de post uit dood. Fuck, dat was een leenduif. Hé, hoe is het aan die kant van de muur? Ik wil naar jouw kant graven om bij jou te zijn. Madeline! Wat zei die nou? Geen flauw idee. Het leek wel of je iets heel vreemds zei in het Duits. Dat ik denk dat ik van je hou. Denk je dat? Of voel je dat met je hart? Mijn hart? Ja, je hart. Heb ik een hart? Ja, je hebt zeker een hart. Iedereen heeft een hart. Ik heb ook een hart. Jij hebt een hart. Zij hebben een hart. Het beste is... Volgen. Maar waarheen dan? Waar je hartje maar naartoe leidt. Zelfs daar? Zelfs naar de sterren. Als dat is wat je hart zegt. Wat zegt het nu? Dat weet ik toen niet. Ik weet toen niet hoe ik naar mijn hart moet luisteren. Ja, je moet ook niet luisteren. Laat mij het eens proberen. Hoor je... Darkness surrounds you and you lose your way. It's even there with you before you today. And in the now
precies wat mijn hart me laatst vertelde. Leg maar, Edward, en mijne zijn precies hetzelfde. Ik wist niet dat twee harten hetzelfde konden voelen. Nee. Tegelijkertijd. Ik ook niet, tot nu toe. Ik voel... Ach, luister maar. Ben? Ik hoor iets, denk ik. Oh. When darkness surrounds you. Just laughter and gladness. If only you follow.
tijd is zo voorbij.